zo'n mooie broek. Is het een nieuwe? Hallo. Ja, goed. Hallo, wie zijn jullie? Ik ben Anna en dat is Maxime. Oh, ik ben Vincent. En ik ben Anne-Sophie. Ja, we hebben de hele afgesproken. Allemaal zaten. Kijk, we hebben nog geen haal meer om het veel uit te talen en hier maar dan gewoon een keer zoveel kleren. Maar ik heb je toch al gezegd, ik moet toch ook leren, dus zo niet omdat ik niet werk. Kleren wat hij gedaan, moet je kijken serieus. Ik vind dat echt triest. Ik hoop miljarden duur, dat is alle keer hetzelfde. Oh, dat vond ik het thuis. Het was echt super leuk en ik heb ongelooflijk moeten nadenken en dat is mijn maat gezegd. Zijn jullie weer naar Gent geweest? Ja, Kost maar de nog. rekening valt wel goed mee. Val goed mee! Val goed mee! Dat is die godverdomme En 300 weer ben ik euro. aan en voor mijn part zit tot hier. 300 euro voor een stomme blouse, serieus! Ik wil zo'n factuur wil ik niet meer zien, of je kunt er zelf gaan werken. Nee, mijn tijd, meer of beu van jouw team, alles alleen voor gedaan. Ons heel dat leuren duurt man, hè. Kijk, ze weg, je kunt dat plan weer trekken. Ja. Wat is er? Iets is goed.